we hebben de helft minder verkocht als verleden jaar. En ik denk dat de omzet precies gelijk bleun is. Dus dat zei het genoeg. Hout voor in de Iepen Haard is in prijs 2 keer oer de kop gaan en het huis verwarmen je met hout als gas. Dat lijkt het net zo'n soort verschil meer te meidjen. Hanneke Jouta, eigenaresse van Haardhout Verwet, twijfelt over de toekomst. Ja, het is lastig. Het is natuurlijk hartstikke duur. Dus we moeten echt de hoofdprijs vragen. En dat viel gewoon net heel goed. Ik vind het gewoon net heel fijn. Dat je zoveel geld vragen moet. Ja, het is gewoon 2 keer zo duur als verleden jaar. De vraag is wat de prijzen dwangen maar het erg op takom winter. Mijn gevoel zei net dat die prijzen weer heel bot nu onder gaan. Dus ja, wat doe je dan? Ik heb geen idee. We gaan nou nog wat steen. Dat hebben we deze winter rijden we dat net helemaal kwijt. Dus we hebben een liets bufferke wat we meenemen naar het hier. En we moeten maar gewoon zien wat de prijzen dan doen. We hebben een heel protverste klanten, dus die laten we absoluut net in de keld zitten. Maar ja, ik weet het gewoon even net. Maakt het op het stuit, denk je nog uit dat je nou houtbroeken of dat je toch gas stoken of misschien alles elektrisch doen? Want ja, alles is duur. Ja, alles is duur. Ik denk dat is het goede antwoord. Ik denk dat het helemaal niks meer uitmaakt.